vond je ervan? Leuk. Nooit leuk? Ja, wat vond je het leukste eigenlijk? Nou, dat ik zelf muziekstuk maken. Zelf muziek maken. Ja, je hebt ook goed meegedaan. Leuk. Wat vond je ervan? Ik vond het superleuk. Ja, vond je het superleuk? Mooi zo. En wat vond je het leukste? Of wat zag je van Die muziek. En het was op zijn vaak ook heel erg droevig, maar ook heel erg gezellig. Ja, toch? Nou, dankjewel voor je komst. Veel plezier. Dag. En vond jij het ook leuk? Ja. Ja, vertel. Ja, ik vond het leukste toen we repeteren voor het stuk met ook zelf. Ja, ja. En dat is goed gelukt, hè? Prima, dankjewel. Dag. Wat vond je ervan? Ja? En kan je iets benoemen wat je leuk vond? Muziek waar ik het samenwerken van om een melodie en zo te schrijven. Ja. En dan iets te uiten in de muziek. Dat is ook zo. Ja. Vond ik jullie het goed gedaan hebben? Vond je het ook